die heidjes die in de lucht kunnen krijgen. Dan gaan we doen door tot 4 te tellen. Ik tel tot 4 en de ganse kroeg de heidjes in de lucht en heen roepen. Makkelijker kunnen we niet maken. 1, 2, 3, 4. Jongens, dat gaat helemaal goed komen. Dan gaan we met ons nieuw nummer. Iedereen! Die eindjes, let op, die eindjes! Kom op jongens, hebben we net geoefend daar. Let op, die eindjes, let op! Ja, dit is al de helft van de groep. Doe die andere helft nog erbij, kom op! En allemaal voor de 111% geleerd, we gaan nog! Eindjes! Gas op de zuiger! De Russen beste der van stal. Vrijdag lopen tegen de vieren. Komt veranderen gestuurd. De leeuw en roze nachtegaal. Is het best niet goed en snapt niet waar. Want zalig op hier zo begaaien. Zit niet te haaien, je mag gaan. Door het deuren leven weer weer op. Geen kaas erop, kunnen niet verstom. Kom niemand op pedalen, dat is het natuurlijk gedrongen. Nieuw zijn we spellen van weer lieve vrijdag nog. Iedereen die hier was Limburger is de vaste op het grootste. Kaas op de zuiger! Stand op 0 de dubbel aan. Want plus in het punten zoals hoort ik, is de koe zo goed niet op. Naar de rijden die van hier in hield, die het respecteren tegen schild. Kom op, doe de glazen nog een skrietje, ik je met drinken en maar gaan. Dan is het met de rust gekomen, die zijn de stemmels op en wie daar komt. Met z'n allen! Iedereen die hier was Limburger, is de vaste land het grootste. Dankjewel. En dan zijn we